Als je verder niets meer hebt, dan wens ik je een hele fijne avond. Ja, nee, ik heb verder niks. Ik heb sowieso helemaal niks. Ik heb geen sociaal leven. Hobby's ook niet. Gewoon helemaal niks. Dus of het een gezellige avond gaat worden, Els, ik waag het te betwijfelen. Maar dankjewel, ik vind het lief van je. Kan je nog wel even gezelschap houden? Hoe dat zo? Vanwege mijn jubileum. Oh ja, je hebt een jubileum, Els. Wat leuk, gefeliciteerd. Je bent vandaag 25 jaar bij de zaak. Je bent precies vandaag 25 jaar bij de zaak. Oh, hoe kan ik dat vergeten? Nou ja, dat hindert niet. Je hebt zoveel aan je hoofd. Met de mar en je scheidingen net weer verhuisd. Nou, dat is ook zo, dat is ook zo. Maar wat... Hoe kan ik dit nou vergeten? Wat een rund ben ik, Els. Hoe kan ik dit goed maken? Is het niet ergens een flesje wijn, Els? Els, hè, dan drinken we een glaasje. Juist omdat ik weet dat de thuissituatie wat stroef is, probeer ik het hier allemaal op rolletjes te laten lopen. Dat is een extra motivatie voor me. Dat waardeer ik ook zeer, Els. Ik moet het alleen meer laten blijken, hè? Jij hebt wel iets van een tijger. Wist je dat?